Een vervelende voetblessure hoorde hem een skoft aan de kant, maar zo'n 14 dagen docht André Swart bij mij. En hoe? Met treffers in de laatste seconden werd hij al 2 keer op het nipperke verlies van te komen. Maar hoe vaak won LDODK van koprenner PKC? Een gemene vraag, maar ja, we hadden nooit, uit nog nooit won. We hadden thuis 1 keer van ze won. En ik denk dat we nog 1 keer league spelen gaan. En dat weet het. Dus door, wat bloedroet 1 keer. In de Korrel League hebben we verloren. PKC is de enige ploeg die het thuis nog neer van LDODK verliest. Kan dat snel verhoren? Ja, het wij zelf goed binnen en gewoon dus niveau heug krijgen. Dus maar zoals de eerste helft is in top bijvoorbeeld, ouder een weekend. Dan kunnen we van PKC winnen. Zij zijn een van de favorieten voor de landstitel. Dus ja, het wordt een lastig potje, maar wel een hele mooie uitdaging. Hoe mooi zou het wezen? Frieske kortbalhistorie schreeuwen in Papendrecht. Ja, heel mooi. En als we komend weekend winnen, dan is dat natuurlijk een stukje historie, omdat we daar nog nooit won gaan. Dus ja, dat zou echt fantastisch wezen. En net onmogelijk. Alleen wat ik aan Sapos al zei, we moeten gewoon zelf heel goed wezen. Dan kunnen we het PKC moeilijk maken. De wedstrijd in PKC begint snel om 11:00.